rap over nu. Hallo, ik ben Steven, een jonge man met autisme. Ik werk hard, het is geen vandalisme. God werkt in mij, dag en nacht, waar ik elke dag wordt verwacht. Ik zat in donker daar, maar God was bij mij. En daarom voel ik me heel, heel fijn bij zo vrij. Als een vogel de kerk is, zo de kogel, maar God hield dat tegen. En stuurde engelen regen. Ik heb een heftige tijd meegemaakt, maar hij heeft me voorop geraakt. God is goed en hij is sterker dan mijn angst en pijn, want ik kan voorop bij Jezus zijn. Toch besef ik hoe goed het gaat, alles gaat goed en super stoer. En ik blijf positief en hou me sterk. Hoe soms het ook loopt, houd ik blijf apart, maar hoe me hou me rustig en relaxed. Alles zo perfect, gezegend met een lieve familie en lieve vriendin. Ik dank God op mijn knieën voor een prachtig begin. Hoe het vaart en ook gaat door dit leven, want ik zou de slechte mensen altijd vergeven. Verder doe ik mijn ding, mijn werk en mezelf en doe het kalm aan. Voor mij heeft God haar baan. Ik ben veranderd positief, ik werk hard. En ben geen dief. Maar voor mijn werk, familie en vrienden ben ik toch heel lief. Dit is hoe ik ben, zoals ik kan zijn. En dat is altijd het fijn, mezelf te zijn. Een jongen met een gevoelens. Een jongen met emoties. En ze geven geen promoties. Ik ben christelijk, maar ook wel hiphopperig. Dat maakt niet uit, want het is flopperig. Ik ben cool en ik geloof in God. Ik zit misschien wel ook in hetzelfde complot. Ik ben blij met YouTube en met jullie. En nu is het goedenacht, jullie. Rap, hij is beter dan de vorige. En ik wens je een hele fijne avond. Ciao. Oké, een stukje beatbox. Hou je rustig dank. Denk aan alle goede dingen die je doet. Bekijk het leven. Het kan positief. Nou, stukje rap. Rap of autisme. Het is lastig om even een autist te zijn. Maar toch zou het even fijn zijn om even geen autist te zijn. Maar toch begrijp ik minder goed hoe het nu even verder moet. Of je nou een zusje hebt of je nou een broertje hebt. Het is niet altijd even makkelijk. Maar toch moet je er doorheen. Of het nou een school is of het je huis is. Het is niet altijd gemakkelijk. Maar je gaat er doorheen. Altijd blijven luisteren en altijd blijven lachen. Maar soms van de dingen die je soms niet snapt. Maar wel moet om er heen te gaan. En toch blijf je sterk. En ga je naar de kerk. Toch geloof je God. En is je hart op plot. Blijf je sterk en blijf jezelf en blijf je stoer. En je werkt hard bij een zorgboer. Ik ben sterk. Ik ga zo lekker slapen. Ik heb nu al mezelf om te slapen. Ik kan niet rappen, maar het klinkt al beter. Soms drink ik wel weleens mijn veten. Ik ga ze morgen tekenen en ik zal het berekenen. Morgen naar de kerk, morgen weer zingen en de kringen. Fijne nacht, joh.